Oké, hallo iedereen. Welkom bij onze eerste episode van Manticore. Is het? Hallo. Ik ben dus zojuist gespannen. Het is een soort van mengeling van PvP, PvE, DayZ of zoiets. Het is geïnspireerd op DayZ, denk ik. En hier is een zombie. Met een gouden armor al direct zo te zien. Zo. Gaan we dood. Moet ik soms bij je komen? Hoe raak je hier eigenlijk zelfs in? Ze kunnen niet branden in de dag. Daar is er nog eentje. Jee, rotvlees. Je moet daar nu raken. Ik wil denk ik geen andere stuff vinden. Oké. Weer mijn gouden armor. Ik heb er al 2 mijn gouden armor. Heb jij al iets speciaals gedaan? Nee. Als een speler doodgaat, komt er soms een zombie met een, zoals daar, met de speler van de stof. Al die zombies. Ja. Al die zombies met armor. Oh my god, het is gewoon ongelooflijk. Laat dus David al gevonden als zombie? Ja, hij is een zombie versie. Zet geef je coördinaten. Oh, wacht even. Mijn coördinaten is X11, Y47 en Z14. Nee, ik moet alleen de bovenste coördinaties hebben. 11. Kom maar zo. Ik zal straks naar je proberen toekomen. Zet bij soms bij een of andere grote tuin. Nee, ik ben zo dat groot water doen. Die zeedin is Waarom daar. doe ik F1? Een soort van zee. Ah, wacht, daar is er een standbeeld Ja, van daar een kan hond. ik. Voor een draakje. Ik weet niet waar het moet zijn. Ja, bij een drakenhond. draakje, ben in dat water. We gaan het gewoon een drakenhond noemen. Oké? Er zijn zombies achter mij. Ja, en het zijn nog behoorlijk veel. Ah, ik ga je zo doodgaan. Ja, daar, ik zie je set. Oké, awesome. Ga in deze geheime doorgaan. Oké. We kunnen niet bouwen, hè, denk ik. Bouwelijk niet. Echt niet genoeg niet. En we hebben dat XP's voor ons drinken. Maar Mag niet leeg er raken zijn grievers op de span van de server. geweest, maar niet meer. Ja, ze zijn weg. En wat is er hier binnen? Een kist. Damn. Bij mij zit er meestal niks. Zo donker dat er boven is. Oké, ik ben binnen. Niks. Niks. We spelen allemaal op één lobby, het zijn niet meer verschillende lobby's of zo. Doe eens op de knop voor mij. Dat is moeilijker. Bij deze knop is het moeilijk. Ja. Ja, laten we naar boven gaan. Ik ben te verhonderen al. Ja, ik weet het. Ik heb veel moeten rennen hoor, toch een beetje naar de dinges. Ik kan je slaan als je dat niet leuk vindt. Wat je leuk vindt. Dat ik aan het verhonderen ben, zie mij. Trouwens, ik ben wel aan het doodgevallen, hè. Nee, je leeft nog. Ik zie dat. Wow. Ja, ik heel. Wat is dat? Ja, of ik sla. Nee, we gaan elkaar niet aanvallen, dan lukt het wel. Normaal gezien moet je andere spelers doden, maar... Maar nou PvP. Wat dat PvE is denk ik Player versus Entity. Ik weet niet waar dat het voor staat. Wow. Een soort van spelers tegen mobs, een soort van arena. Mob arena. Die XP, dat is... Dit kan je niet binnen. Normaal zat er een knop in voor hier. En een van die hendeltjes denk ik. Of een duimpje of zo. Behalve dat er veel... Ja, veel wat. ja, er zijn veel mensen die in de knop overnemen. Dus, dat is... Cosette. Check mijn spullen. Ik ben zo awesome. Op je schermpje zie ik geen water. Omdat ik inzet. Oh ja, ik ben hier zo'n beetje door. Ook al zombies. Het is niet zo speciaal. Ah, ik viel. Echt. Ja. Helemaal naar beneden. Nee, ik had het niet van. Is er alleen schaduw bij je? Je zit trouwens ook naast mij dus. Er is iemand buiten die de zombies aan het vermoorden is. Wat is het? Wow! Wie is daar naar buiten? I don't know, ik ga eens gaan kijken. Dit is best spannend. Veel spelers mollen alle... Ja, hier is er iemand.
En weer een zombie. Ah, weer een zombie met een armor. Dat is super lelijk. Er is er iemand in de... Hier. Sorry dat ik die heb geslaan. Ik moet zeggen SRI. Kijk, die heeft het kijk als bulten zombies. Mijn gouden armor is super lelijk. Ja, weet En ik. dat komt gewoon niet goed uit, weet je wel? Maar dat betekent dat villagers helemaal zo kunnen aandoen. Sorry. Als je mensen wil meedoen, zeg het wel in de description. En dan Er is daar nog iemand. kunnen Ah, we daar is zeggen, hij. want we spelen bijvoorbeeld om zoveel Help mij vast mij we vermoorden. Ja, we zijn team. Waar is Unique of zo? Hier, doe ik. Of zoiets. Kijk, gewoon de afslag. Ik moet zeggen hallo. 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 Daar is een vlees. Ik was toevallig naar de grond. Zeg maar, ik zag hier wat vlees liggen. Wat een fles. Oh my god, ik heb de laatste stukjes eten niks kwijtgeraakt. Van, weet je, als ik geen honger effect. Oké, zeg gooi, dat is typisch, denk ik. Meestal Nederlanders. Ja. Wij zijn Belgen, maar we hebben niks tegen de Nederlanders. Jij was echt. Waar werken Sam en Mesje? Ja, ik weet niet. Dan ben ik trouwens zelf aan het opnemen. 6 minuutjes. Oh, ik weet dan wel opnieuw. Voor mij. Nee, ik zeg Oelan. Oh. Niet speciaal voor mijn kant, ook voor de Nog eens. kijkers. Ze zegt dat wij moeten worden. Dominique, kunnen wij dat gewoon niet uitspreken? Much die, very blood, much die. Less fight, hunger guy. 24 is vermoord door niks wacht. Daar een beetje onder de grond. Ja, niet echt onder de grond, maar je weet wat ik bedoel. Hoop ik. Ja. Ah, Een zombie. kut. Een andere Een pik. hunter of zoiets. De Hunter guy. 24. Die heeft iemand vermoord. Nee, help! Mijn computer Die heeft gaat iemand mij. anders vermoord ook. Deze speler heeft spawn protection. Ah, die zal er net vermoord zijn. We zien in de chat. Je moet het rechtermuis kunnen doen om vriendje te worden. Ja, oké, zijn team. Echt, lukt dat? Ja. Moet dat dan? Moet hij Nee. dat dan doen? Dat is gewoon als teken te geven. Oh, dat je geen slechterik bent. Dat je niet gaat vermoorden, dan moet je er wel aan houden. Ah, ik heb zin in een paar frisse, lelijke zombies te doden. Oh my god, ze wordt vermoord. En de zombies stoppen met lopen. Help, Zet, alsjeblieft, help mij. Daar, wacht. Zie je die hunter guy of zoiets? Ja. Daar, een zombie met golden armor. Zoveel golden zombie armor, Kijk, weet je. gewoon. Help. Vlug, want ze is net dood. Zet, Fuck it, lag. Zet, help mij. Zijn ik heb een lag. Help, ik ben zo dood. Nee. Je overleeft het. Nee, ik ga het niet overleven. Ik ben dood. Nee. Nee. Ah. Dan doe ik de moorden naar de zombie. Oké, dit was onze eerste aflevering van Manticore. We gaan het Zet weer gaat maken. wraak nemen. Ja. Hoe je dat maar zo weet wat hij niet gaat doen. En er waren best wel veel golden armor Ik zombies. heb maar 1 leven. Holy. Goodbye.